Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Geliefde broeders en zusters in Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We danken Allah subhanahu wa ta'ala op deze plaats. We danken hem voor de vele gunsten. En de maand Ramadan is een van de gunsten die de gelovigen krijgen van Allah subhanahu wa ta'ala. Zoals we weten hebben we het eerste vers dat gaat over het vasten verdeeld in 3 onderwerpen. Het eerste onderwerp ging over iman, het geloof in Allah subhanahu wa ta'ala, want het zijn daadwerkelijk de gelovigen die al de voordelen van het vasten zullen verkrijgen in deze wereld en in het hiernamaals. Het tweede onderwerp ging over bepaalde zaken betreffende het vasten zelf. En als derde onderwerp die wij uit dit vers zullen behandelen, dat is taqwa, godvrezenheid. Zoals de geleerden het omschrijven, taqwa betekent dat we tussen ons en de bestraffing van Allah subhanahu wa ta'ala een bescherming plaatsen. Dat de taqwa ons in feite beschermt tegen de straf van Allah subhanahu wa ta'ala. En in feite, dat is de betekenis van taqwa. Want taqwa weerhoudt ons om slechte dingen te doen. Taqwa weerhoudt ons om de grenzen van het geloof te overtreden. En we zien dat Allah subhanahu wa ta'ala dus in dit vers zegt, Ba'da'udhu billahi minash shaitanir rajim, Ya ayyuhalladina amanu, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum, la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala geeft aan dat in dit vers als resultaat van het vasten wij inshallah die taqwa, die godvrezendheid, het bewustzijn dat Allah subhanahu wa ta'ala onze Heer en Schepper is, het bewustzijn dat we ons moeten houden aan de regels van Allah subhanahu wa ta'ala, dat is in feite het resultaat van het vasten. En zo zien we dat Allah subhanahu wa ta'ala met taqwa Allah ons heel veel voordelen geeft. Uit de Koran zien we dat in hoofdstuk Al-Baqarah, vers 189. Daarin zegt Allah subhanahu wa ta'ala, Walakin al-birru man ittaqa. Dat vroomheid, deugdzaamheid, dat is voor degene die godvrezend is. Dus deugdzaamheid of vroomheid kunnen we niet krijgen behalve door godvrezendheid. Godvrezendheid, dat komt niet door de kleding die we dragen, komt niet door wat we eten, maar het komt van Allah subhanahu wa ta'ala. En dat is wat wij moeten hebben in onze harten. En zo zegt Allah subhanahu wa ta'ala in vers 194 van hoofdstuk Al-Baqarah, Wattaqullah wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Dat Allah subhanahu wa ta'ala in dit vers aangeeft, vrees Allah en weet dat Allah met de godvrezenden is. Dus wanneer we met Allah subhanahu wa ta'ala willen zijn, wanneer we dicht bij Allah subhanahu wa ta'ala willen zijn, dan moeten we zoeken naar die godvrezendheid. Dat we die godvrezendheid in onze harten hebben. Dat die godvrezendheid een eigenschap van ons moet zijn. Willen we daadwerkelijk in de nabijheid van Allah subhanahu wa ta'ala zijn. En Allah subhanahu wa ta'ala zegt in hetzelfde hoofdstuk, vers 197, وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ taqwa. En zoek een levensvoorziening. En breng een levensvoorziening voor degene dus die in dit vers naar de bedevaart gaan. Maar Allah subhanahu wa ta'ala zegt dat de beste bagage, dat is godvrezendheid. Dat is het eerste waarnaar iemand moet zoeken wanneer die persoon naar de hajj wil gaan. Of voor elk ander ding in dit leven, wanneer we een succesvol leven willen hebben, eerste waarnaar wij op zoek moeten gaan, dat is taqwa Allah. Want dat zal ons beschermen tegen al de verleidingen in deze wereld. Zaken die ons willen aflaten dwalen van het pad van Allah subhanahu wa ta'ala. En Allah subhanahu wa ta'ala zegt ook in hetzelfde hoofdstuk Al-Baqarah, in vers 278, Ya ayyuhalladina amanu taqullah
وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. Een belangrijk vers die ons uitnodigt om te praktiseren. Allah subhanahu wa ta'ala zegt, o jullie die geloven, vrees Allah en laat wat nog over is gebleven van de rente, als jullie daadwerkelijk gelovigen zijn. Dus, geliefde broeders en zusters, vooral in deze maand moeten we daarover gaan nadenken. Dat wanneer we zeggen, door het vasten hebben we godvrezendheid gekregen, dan moeten wij beginnen om te stoppen met rente. Alles wat met de rente te maken heeft, moeten we afstand doen. Want dat moet het resultaat zijn van taqwa. Dat is wat Allah subhanahu wa ta'ala ons leert, wat het resultaat moet zijn van uiteindelijk het vasten. Het verkrijgen van taqwa, en die taqwa moet tot uitdrukking komen in de handelingen, in de acties die we moeten doen in het leven, om daadwerkelijk de tevredenheid van Allah subhanahu wa ta'ala te kunnen krijgen. En inshallah hopen dat Allah subhanahu wa ta'ala ons daadwerkelijk die taqwa Allah geeft, en dat we uiteindelijk het goede kunnen krijgen in deze wereld en in het hiernamaals. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.